să vă distrați alături de noi toată noaptea ca într-o familie. Bagă șaptele! Ik wil graag de groepsplan aan Mem en Jan Peel en aan Tomke, Rokke, Cornelia en Anna Joe. De ik weet het net meer. Kijk, ik heb lekker hè, zoals ik het heb gedaan. Nee, dat is best jongen. Nee, ik heb die spesjes in het jongen. Maar dat is de ene, dat is de ene, dat is